echt wel een leuk verhaal om te vertellen. Hè? Nou. Want ik dacht van, achter 3 maanden staat mijn eigen bedrijf er. Ja. Dat gebeurt niet. Dus op dat moment gaat een kennis van mij, die ik ken uit het theater, van een theateropleiding, die gaat met 3 ezels te voet naar Zuid-Frankrijk. En die zoekt even immers die een paar dagen metlopen. Dus een andere vriendin die zei, nou ik loop wel met. En ik dacht, ik hoor dat, ik denk, ga ook met. Voor onbepaalde tijd. Dus dan zitten we echt. Dus ik ben zo vertrokken eigenlijk. Maar dat is zo'n keerpunt voor mij geweest, die ervaring. Dus dat is september geweest, 2 jaar geleden. Dus oké. En dan te voet, zoals we in de Champagne-streek met 3 ezels. Door ziet je begonnen? Ze zat al daar, ze is in Gent vertrokken, dus weer erin gevoegd. Die andere vriendin die is nog 3 dagen teruggegaan en ik ben voor onbepaalde tijd blijven metlopen. En wat daar de ervaring is geweest, en dat is eigenlijk ook het begin geweest voor al de rest, is dat het was oktober. Ondertussen, ik sliep in een tentje, het begon koud te worden, verhouden geen plan, dus iedere dag ging ze in een Volkswagen busje, trok ze 10 kilometer verder in een dorp, ging ze aankloppen, van mogen we hier slapen, ergens bij een boer. En dan gingen we de volgende dag met die 3 ezels te voet verder. En op een gegeven moment stonden we ook weer letterlijk op een kruispunt. Hoe gaan we verder? We kunnen rechts nog de Wienbergen in of links over een vlakte. Met windmolens. Het was geen toeristiek. Nou, mijn vuur had eigenlijk echt wel het schone stuk. Maar wat gebeurde, op die avond in het dorp, we kregen geen, we moesten, ik was zeker 10 keer aankloppen bij lui voordat we überhaupt een deur open ging. Oh, we bellen altijd maar 3 keer aan, maximaal hè. En Kom, we gaan even zitten. Uiteindelijk kregen we dan de burgemeester. Oh, die woonde door? Nou, daar zat ergens in een wienkelder, daar houden we nog op. En hij zei, ja, geen probleem, zei het. Ik kom heel langs. Ja, je herkent gerust op het voetbalveld, daar en daar boven in de bos gaan staan. En we reden dan naar boven en het was echt een afgelegen plek. Maar ik bedoel, we houden al weken ergens op afgelegen plekken. Ja. Maar het voelde niet goed. Ik dacht, voor het eerst word ik echt bang. Ik denk, goh, hier niet vannacht of morgenavond hier in een tentje staan. Op het voetbalveld? Op het voetbalveld. Aan de bosrand. Nou, we reden toch naar beneden, spreken dat niet goed. Kreeg een appje van mijn moeder. En die zei, ik weet niet hoe het hier zit, maar het voelt niet goed. Ik zeg dat tegen Gerlinde. Ze zei, ja, ik zat ook al te denken, we moeten vannacht toch maar de elektriek rondom ons dingen zetten. En toen zei ik, ja, maar hoor ons nu bezig. Van wat dit dus is dat een soort van schrikdrol of zo? Ja, okay. Dat houden we dus bij voor die dieren. We moeten dat niet doen. En op dat moment kreeg ik een telefoontje van een boer. Dat weer via een andere burgemeester had gehoord dat we weer onderweg waren. Want dat had zich ondertussen wel helemaal in de regio rondgesproken. En hij zei van, kom maar even kijken. Nou, we waren er 2 minuten vandaan. En vanaf dat moment is het allemaal vlekloos gaan lopen. Maar dat wordt dus puur van, dat heb ik daar echt uit geleerd van als je de controle loslaat, maar vooral die gevoel volgens. Dus niet gaan pushen van, ja, maar ik moet dat en ik dat en wat anders. Maar zij is van, dit is niet goed. En ik wil, nou, vanaf dat moment wordt het eigenlijk al voor ons geregeld. Dus die boeren die bellen dat allemaal door. Er komen 2 dames met 3 ezels en een busje. We kregen overal. Op het ijs worden we uitgenodigd. Het moesten douchen, terwijl van tevoren 3 weken niet in een douche zitten. De was wordt gedaan. Ik heb overal binnen geslapen vanaf dat moment. Als we vertrokken komen ons een fles champagne brengen of een zelfgebakken brood. Op een gegeven moment dat ik ook zei van, ja, ik kan het niet meer allemaal aannemen, weet je. En toen zeiden ze, op een gegeven moment zei een jongen stil met 3 kinderen en die zei, mag je weet dus niet wat dat voor ons betekent. Veel zitten hier in dat leven, waar nooit niks gebeurt en plots komen er 2 vrouwen met 3 ezels. Maar de energie wat je ermee brengt. En toen dacht ik, ja, dus het hoeft niet altijd, weet je wel, geld te zijn waarmee ze dingen
Dan ga je terug naar een heel bazaal niveau. Ja. Waar hele kleine dingen heel groot werden. Ja. Heel belangrijk werden. Omdat Ja. mensen dat missen Ja. in hun leven. Maar Ja. ook in de maatschappij. Ja. En dan... en door bezig is die ook nog van... Op het moment dat ze dingetjes loslaten... dan valt het zich toe. Dan kunnen we dat in paard. Dat is het. En dat is eigenlijk het begin geweest voor de rest van die 2 jaar. Dus dat is het begin vooral. En Richting de blanco start. dan op het punt waar we nu staan. Ja. Is wel grappig, want we hebben Ja. eigenlijk wel veel overeenkomsten. Want blanco start, ik wil altijd een blanco start maken in ieder gesprek. Dat was de eerste keer met tegen ook. Dus eigenlijk gewoon we vandaag een beetje boeten onze format. Maar geweldig leuk dat we even bij kunnen kletsen. En het is zo dat het valt ons ook altijd weer toe. Ja. Omdat we hebben geen idee waar we heen rijden. Ja. Hè Frank? Nee. En dan komen die dingen, die komen gewoon op ons paard. We hebben geen vast omlijnd stramien of wat dan ook. En zo. Dus ik vul heel veel overeenkomsten. Ja. En Ja. lood het los en Ja. dan kunnen we Ja. op die paard. Dat is het. Het is gewoon zo. En dat is eigenlijk het verhaal van de afgelopen 2 jaar geweest. En ook nu, dat wil ze op een gegeven moment, want het wordt nu al een beetje tijd, dus ik ben bezig met verdienmodellen, maar als je daarmee bezig bent, dan werkt het niet. En als het loslutst, dan... Ja, want ik vind wel, en dan moet ik Ja. een beetje streng zien Ja. met elkaar voor die. Want Ja. als we over 2 jaar terugkomen, dan verwacht ik wel dat er weer een stap is gezet. Hè. Ja, zeker. En, Dus dan zitten we misschien wel weer op deze plek met elkaar te praten. Maar er staat er zo'n ganse reboot van mensen. Die stond te wachten. Nu van, ja. wanneer ben ik aan de beurt? Allemaal met zo'n papieren nummertje in de hand. Weet je wel. Wij Dat is weten, veel weetheid. Maar dat is eigenlijk het stukje als ik er ben. En dan ook dat heb ik nu ervaren. Ik ben een reiziger, dus dat gaat zeker onderdeel van mijn leven zijn. Maar ik vind het ook fijn om op deze plek te zien en zich dan een harmonie in kan vinden. En trouwens, ik weet nog dat Sticht toen zei van, ga je hier op het podium staan zingen? Dat heb ik ondertussen ook gedaan. Oh, ja? Terwijl ik het helemaal niet kan. Maar, In die noppie? Nee, Ja? met een muzikant uit Londen. Daar kom je ook via. Weet je, en zo zijn er zoveel lui geweest ook. Dat waren zoveel lui. Ben ik wel benieuwd wat ze gezongen. Wat voor nummer is ze gezongen dan? Dat was een nummer van hem. En dat heet Another Train. Dus toch ook wel heel toepasselijk. Ja. Hè? Daar hebben ze altijd een andere trein waar ze op kunt starten. Ja. Hè? En het begin is nieuw. En het zal altijd nieuw het begin zijn. Ja. Dus, ja. Nou, laten we dan met afsluiten Ja, misschien. nou ja. Hier liggen heel veel onbeschreven bladeren. Ja. Dus dat zien allemaal verhalen die nog geschreven moeten worden. Ja. Hey. Ja. Dan denk je, er stond toch al wat... maar, wat is er toch allemaal verzameld hier? Kruidenastrologie. Wat is het met Johnny Cash? Johnny Cash, nou ja, dat is nog altijd mijn droom, hè, dat ik Johnny Cash tegenkom. Dus. Bij deze. Dat Dit niet meer lukken. nee, dat wordt lastig. Dat wordt lastig. De man met die gitaar, hè, Johnny Cash. Ja, geweldig. En waar komt dit... Nou, dat lag hier in de wagen. Toen mijn broer is me een keer komen helpen, omdat hij weer allemaal goed aan te sleten. En want die kabels zaten wat los. En toen holde hij dus ongegoed ergens dit. Met een plektrum. Een plektrum. Ik zeg, dat is een teken. Hij Dat is een komt. teken, kijk. Plektrum. Met, dat zal dan wellicht wel de handtekening van Johnny Cash zien geweest, als ik hem omdraai. Zo. Weet je wat ook grappig is? Ja. Ik heb een paar weken geleden, ik denk een week of 3 geleden, kwam ik totaal onverwacht de voormalige eigenaar van deze wagen tegen. Sil, echt waar? Sil. Is dat hij? Ja, die is weer back in nog omzwervingen in Nieuw-Zeeland Ja, onder ja. andere. Hey Sil, ik kon ik wel een appje sturen, dan kan ze dit zien. En hij is roze geworden, hè? Ja.
Maar dat is toch grappig dat een paar weken, of ik nou onbewustheid in de kop heb gehad toen we hier naartoe reden, dat ik dacht van we moeten weer even bij Milke aangaan. Nou ja, maar het heeft lang geduurd. Ja. Het heeft even geduurd, sinds de vorige keer. Ja. Maar ja, het heeft ons toch weer hier naartoe gebracht. Nou. En ja, het verhaal over de ezel. Maar dan moest je me toch even uitleggen, want dat snapte ik niet. Ja? Een Volkswagenbusje en 3 ezels. Maar zouden die 3 ezels dan in dat Volkswagenbusje? Nee, die gingen te voet. Hè. Dus Gerlinde had een Volkswagenbusje, daar sleep het ook in. Nou, het vertrokken iedere dag 13 kilometer te voet met die ezels. We komen aan op die plek en dan ging het met de Volkswagenbusje weer 10 kilometer verder op zoek naar een slaapplek voor de volgende dag. Maar wie kwam dat Volkswagenbusje dan mee met de ezels? En dan liefst met de ezels? Nee, het reed 's morgens het Volkswagenbusje naar de plaats van bestemming. Ja. Dan houdt het zo'n klein volksfiets, zo'n vouwfietsje. Dan kwam het terug over de heuvels. Ondertussen maakte ik de ezels klaar met de bepak en de bezakking en weet ik veel wat allemaal. En dan liepen we te voet. En dan waren we 7, 8 uur onderweg.